is een hele verrassing voor u zegt, want het gebeurt sporadisch bij een dat er een tweeling geboren wordt. Jesse de Lietse en Jasper de Grutte. Ik zou voor de nacht even zien, dat doe ik meestal steeds, want ik heb de vorige nacht ook 3 keer eraf geweest. Toen kwam eerst de Grutte. Toen kwam er om een kwartier, 4 minuten later, hij lag mooi te werken. En die leed ik voor hem deel en ik dacht, nou, het is klaar, ik wacht je nou even. En ik dacht, verrek, nu stoot het hele liever uit. Dus ik maak dat voetpak steken. En zat daar weer de lied zeggen. En voort dat liet zijn kap in de hecht, het weer geweldig. Een mooi gezicht. Ze drinken heel goed en ze doen het heel goed. Ze sliepen heel soort. Ja, we zijn er wel heel blij mee. We houden ze wel binnen, want nou ja, het is gewoon heel koud en glad buiten. Ja. Maar als het nou haast een beetje, nou, de sneeuw is voort en het wordt een beetje warmer, dan gaan ze wel stappen buiten in de bak. Maar ja, ze bloeien eigenlijk eerst nog een maand binnen. Ja, en je verwacht je net, het komt je gewoon oer. Het kan bewijzen dat zij, wij hadden de 60 gibbing, ik heb dat nooit meemaken van die pony. We hadden al het hele leven pony zo van mijn zoontje in de hoop, maar er is nooit in mijn tweeling geboren. En dat ben de meesten net. Ik vind het heel apart en daarom zou ik echt wel leuk om dus even op televisie te laten noemen mensen. Wanda, ga ik je mee bellen? Nou, de eerste 4 maanden bloeien ze bij de mem. En als ze dan een maand of 4 binnen gaan ze bij de mem waaien, maar ik denk dat ze wel bloeien, want dit is gewoon hartstikke leuk.